Hannes Carrion won als junior ooit de zilveren pols. Dit seizoen leepte hij in Burgum en PR, maar raakte echt blesseerd. Wij vregen hem welke jongens dit hier om de titel strijden. Ik denk Hessel Haanstra, Wietse Nauta en Jaren Wienstra. Wietse Nauta van Driels leeft al het hele seizoen in de leiderstrui. Maar is hij daarmee echt de favoriet? Waar van die trui staat er mij goud? Ja, dat wordt spannend, maar ik denk Wietse Nauta. Want? Ja, ik denk als Wietse goed springt, dan denk ik dat het toch iets meer de boppen gewoon had en dat er wint. Freek Kramer draait bij de junioren ook een heel stabiel seizoen. Maar in deze categorie is stevige concurrentie. Welke trui junioren staan er in Weesum op het podium? Freek Kramer, Jan Terenauta en Bobby Zwaagman. De man in vorm op dit stuit is Bobby Zwaagman. Hij roddelt onder door van Nauta en Kramer. Zwaagman won bijgelijks de NWM in het Heidenskip. Ja, bij de junioren is het verrekte moeilijk om te zien waar erin gaat. Al die drie jongens die kennen het, junioren kennen het wan. Ik denk zelf dat Bobby degene is die er met goud van teruggeeft. En het is wel echt een kampioenschapsspringer. Dus op dat soort wedstrijden dan stiert het er. Sneun komen we te weten. Sien verbaasde de jonge Hannes Carrion vreun en vijan. Hij leepte toe als junior verder als alle senioren en won de zilveren pols. Hannes Carrion flikt het op het FK in zijn eerste finale sprong.